Cappuccino, mijn zuster. Cappuccino. Guys, dat is hoe die tafel lijkt. Yes. Okay, so ja, dus mensen breakfast situation. Ik is dat een boot voor onszelf. So. Kom maar gaan het zien of je de kosten wijs. Yes. Kom maar eens even jullie guys. Kom die mensen op pad toe. Op die vadlijn. Guys, en jullie wat nou vragen waar als ik wat nou wel weet. Tradok vibes. Nisha? Ik wil goed even dat ik een fold bij mij zie. Yes. And I love it for me. Yes. Stunning. Guys, dat is hoe ons leven op een donderdag. En niet op een vrijdag? Zie, dat is second time. Yes, op een vrijdag. So, ik ga een beetje muesli eten. Yes. Je begint te middag. Een beetje muesli. En dan gaan we een beetje naar de fruit selecten, een beetje juices. En dan gaan we naar een groot pot. Ja, gaan we naar een groot machine toe daar. Hij blank. Zo ja, ik ga net een beetje muesli eerst eten. En dan gaan we... Als die, wat moest Dit is muesli voor jou ma. Oké, dus muesli is een cereal. It's a kind Ah, nee, ik is een yoghurt. Ik is een yoghurt. Nee, dit was bij de yoghurt. Ja, maar ik ga die yoghurt. Ik zoek die plain yoghurt. Oh my god, wat is nog? Nee, dat is al genoeg. Dus je moet nog je maag te groot maken. Mijn zuster, wat zo'n groot kopje is die maag. Guys, dan hoef jullie wijs. Die cappuccino gaan op pad toe komen. Ja, maar die glazen is groot, die kopjes. Maar zo right, ons moving. Yes. Bye, dank je mevrouw. Ay, ik is nog niet mevrouw, maar.